De gym in Maastricht. De gym in Maastricht. De gym in Maastricht, ja. We zijn ons voorbereid op de gym. Ja. We gaan volgende week naar Zwitserland op hoogtestage. Een week of 3. En dan gaan we daarna naar Luc. Ken je die trappen daar? Die trappen, dan gaan we dan omhoog. 10 keer. En dan zijn we klaar bij de gym. Ja. Dit is eens laten zien wie dat Peter deed. We beginnen met keuren. En dan gaan we rustig aan en galoppen. En dan wordt het rustig, zussen. En dan wordt het rustig aan. En dan gaan we dan een beetje meer galopperen. Ietsje meer. Dan gaat het eraan. En dan wordt het gekken. Mooi. Geweldig wie dat Peter het gedaan heeft en eruit eraan. Dat is voor de eerste prijs.